Ze hebben een prachtige veranda met glas en zwarte kozijnen. Maar er staat nog geen plant onder. En vandaar dat ik denk dat deze potten, met ook die donkere kleuren erin, heel mooi onder de veranda zullen staan. En dan heb ik die potten gevuld met allerlei verschillende planten, want dat kan gewoon. Waaronder deze skimmia, die zometeen gaat bloeien. Ik heb hier het schapengras, prachtig blauw. En ik heb hier een combinatie gemaakt. Ik heb de callosophalus gecombineerd met een vaste plant. Dit is de Saxifraga. En ik weet zeker dat het een stuk vrolijker zal staan. Een beetje groen onder de veranda. Voel het zonnetje nog net zo over de haag heen komen op deze manier. Ja, heerlijk. Dat is mooi dat hij wat lager is, hè? En wat langer de zon. Ja, dat is geweldig. Ja, ja, en het scheelt je toch een klusje in de tuin. Nou, dat kan je wel zeggen. Daar ben ik heel blij mee. Dat scheelt me toch een zaterdagochtend klusje in de tuin. Ik vind het wel heel leuk, maar dit is ook wel heel plezierig. Kan je even van de kids genieten in het weekend, toch? Ja, precies. Ja. Ja. Daarbij heb ik ook nog even je gras gemest. Er zit ook een graszaad doorheen. Wat ik je nog wel wil meegeven, zou jij willen zorgen dat het gras de komende 14 dagen vochtig blijft? Want dat is wel belangrijk. Ga ik doen. Ja? Ja. En natuurlijk een paar mooie planten, want je hebt een prachtige veranda. Dankjewel. Dus ja, ik zou zeggen, ik heb je op gang geholpen met de eerste klussen in het voorjaar. Pak jij het verder van me over? Ik pak het over. Ja? Ja. Nou, ik hoop dat ik je leven een beetje gekleurd heb en je in ieder geval een stuk geholpen heb met je tuin. Heb je zeker weten gedaan. Dankjewel. Alsjeblieft, man. Ja, en wil je nou ook dat we bij je langskomen? Heb je bijvoorbeeld een klusje in de tuin? Of ben je op zoek naar leuke planten? Reageer even op onze socials, want je weet het maar nooit. Wie weet sta ik binnenkort bij jou voor de deur.